Oké, Schorpionetjes, we gaan even kijken. This is the full moon and it is the month of August. Full moon is in de zodiac tekenen van de waterman. Oké, dames en heren. Verdriet voor jullie Scorpion for some sort of a new contract. You had hope some sort of a new contract voor een ramely of boodschap persoon, maar deze ramely of boodschap person krijgt de nieuwe contract of de nieuwe offer. Deze ramely of boodschap person hebben gevraagd voor some sort of a new contract. Het is een nee. Verdriet voor deze person. Deze person have recognized the mensen. Zoals als deze ramely of boodschap person ging ergens and vragen for some sort of a help and hope for some sort of a new start contract and it gaat niet lukken. Mensen recognize that the data that deze vrouw heeft was gestolen and de politie komt binnen om een ramely of boodschappen onderzoeken te doen bij deze ramely of boodschappen omdat ze gaat even recognize dat jullie Scorpion was degene dat geeft of help deze ramely of boodschap vrouw om some sort of data en informatie. Die heeft uitgevonden dat een layoff person heeft gelogen en bedrikker en een ramely of boodschap man en zijn vrouw was degene dat geeft een layoff vrouw data en informatie dat komt van of iemand anders computer. Daar, you can see it daar, dames en heren. Oké, we gaan even kijken. Zo'n mensen, wat gebeurt in deze timeline is dat de waarheid over hoe een ramely of boodschap person heeft data en informatie gekregen. Die komt achter dat deze vrouw hebben copy en is iemand dat een informatie verbruiker. Deze is een ramely of boodschap person heeft gekregen iemand anders informatie en data. Dus ik wil tegen jullie zeggen dat het gebeurt vaker. En ik gebruik vaker en ja, sorry om te zeggen, maar Afrikaanse mensen soms, het gebeurt vaker. En bij de Antillian mensen, Nederlands Antillian mensen, hun informatie is verbruikt en dubbel op. Echt. Altijd. En als je bekijkt wie en hoe die mensen komen daaraan, is dat data en informatie. Het is niet de eerste keer en ik vraag de overheid om de Nederlands Antillian mensen data en informatie te beschermd vanuit dat Nederlands Antillian mensen informatie is altijd verbruikt door Afrikaanse mensen om status in Nederlands te krijgen. Het is een bekende ding dat donkere mensen vanuit de Antillian of Noord-Amerika data en informatie altijd verbruikt door Afrikanen. En dan, het is een situatie waar mensen zeggen, ja, maar jullie lijken op elkaar. Nee, is niet waar. Niet waar. Klopt niet. Klopt niet. Antillians en Suriname. Suriname is een gemengde land, zodat alle islands, Antillian islands of mensen van Noord-Amerika en de islands zijn met meer European bloed. Afrikaners niet. Oké, en je kan het gewoon op onze gezicht gezien. Oké. En we praten over Suriname mensen is gemengd. Daar is multicultureel. Zodra meer zo alle island mensen van de Noord, de Curaçaoenians, Arubian en St. Martin mensen. En het probleem is dat veel mensen zeggen, ja, maar jullie lijken op elkaar. Dat is helemaal niet waar. Afrikaners vinden dat die jonge Antillian en zo en ons van Noord-Amerika is sold out slave. Dat is wat ze noemen bij achter onze rug. Zo veel, zoiets als ze hebben macht en veel meer macht over wij
als van de islands en van Noord-Amerika, oké? Die zien ons als lager dan ze, oké? En daarom gebruikt ze onze informatie. Dus ik vraag de overheid hier dat bescherming komt voor alle Antillianen, Cartlegging, Sint Maarten, Sint Augustus, Sint Sabis mensen, omdat de menseninformatie is gefalsified en dubbel en de Afrikanen gebruiken het, oké? Er is een ding, we lijken niet op elkaar, oké? Je kan zien wie zijn Antillianen en wie zijn van Noord-Amerika, omdat als wij kinderen met blanke Nederlandse kinderen krijgen of blanke mensen, de kinderen is licht van oud en ze hebben lichte curlende haar, oké? Als Afrikanen is met blanke Nederlandse, ze hebben groes haar, lichte huid, maar groes haar, oké? Maar met een Antillian of een North-Americans of Surinamers of zo, die hebben heel zachte alfgas. Die zijn meer alfgas omdat wij hebben meer European bloed in ons, oké? Dus het is een situatie van veel Cartlegging, veel St. Martins, Sabo en al de eiland informatie, die mensen informatie en er komen de problemen en de overheid is niet van op de hoogte dat ja, Afrikanen gebruiken mensen informatie om even te blijven in Nederland en heel veel. Ik zie heel veel Cartlegging krijgt de schuld voor iets wat ze hebben niet gedaan. En ik vind dat dit is iets waar daar is double copy. De Antillianers zijn de original staat van de copy, oké? Want heel veel Antillian mensen krijgen de schuld voor iets wat ze hebben niet gedaan door iemand anders de informatieverbruiker. En echt. En jullie kunnen zeggen dat we lijken op elkaar. Nee, Afrikaners zijn meer donker en wij hebben meer European bloed. En ze haat ons. Is er iets en je denkt, donker mensen haat elkaar? Ja. Oké? In donker mensen gemeenschap, de lichte de hout van iemand is de meer Iraki dat ze heeft. Dus Nederlandse, dat is iets wat je moet weten. Ook als het Indostani, wat. De lichte, de hout van de mensen is de meer Iraki. Ze krijgen in de donkere mensen gemeenschap. Oké? En ik weet dat. Dat is wat we weten. We hebben dus gestudeerd. Hetzelfde dingen dat gebeurt in de Verenigde Staten. Alle eilanden, ja. De lichter je ouder, de meer European bloed heeft je. Oké? Dus deze vrouw heeft data en informatie van deze person gebruikt iemand en ik zie dat de mensen nou komen achter wat is gespeeld en wat is gebeurd. Dames en heren, we zijn niet hetzelfde, oké? En als je kijkt in de Suriname gemeenschap, dat is hoe meer stil Antillian Island gemeenschap. We gaan van heel donker naar heel ogenlichte hoog. De achternaam vertelt waar. Oké, de achternaam is wat. Want als je hebt een Engelse achternaam, je weet dat is uit de Irish, English of zo. Als diegene of een Afrikaner naam, je weet dat diegene is echt Afrikaner of van Afrikaner afkomst. Maar meestal van ons Antillian of from North America in dingen, altijd hebben Engelse, Portugese, Spaanse achternaam, dat soort of ding, van wekens dat we hebben European bloed. En dat vertel je de verschil tussen Antillianen of North Americans en Afrikanen, oké? Jullie moeten dat even, niet alle donkere mensen is hetzelfde, oké? Kijk aan Antillians. Als Antillians kinderen met een blonde hebben, mooi, echt mooi, gemeen, omdat we hebben al European bloed in ons, oké? Ik ben van Noord-Amerika, dat is hetzelfde, half, oké?
vader blanke of zo. Het komt down in onze bloedgenen, oké? En we zijn niet, Afrikaans zijn meer donker mensen. En je ziet van de naam. En daarom ze verbruiken en heel veel. En ik zie het echt. En echt, ik hou keihard van Antillian mensen. En ik zie het vaker dat het gebeurt. Dat hun krijgt de schuld. En is niet hun schuld. Is door hun informatie is verbruikt. Dus alsjeblieft mensen bekijken en recognizen wat gebeurt. Omdat de mensen krijgen slechte naam voor iets wat ze niet gedaan heeft. Oké? Nou, mensen gaan nou even achterkomen dat de zakenman is degene dat geeft een leier, ramli of boodschap vrouw, soms soort van data en informatie. Deze man samen met zijn vrouw hebben zo een aanvraag aangedaan voor deze vrouw. De vrouw is een buitenlandersvrouw. De vrouw zegt dat hij is van één land en is niet dat. De mensen nou komen achter dat is niet waar. Deze vrouw heeft iemand anders data en informatie verbruiken en deze zakenman had gezorgd dat de vrouw krijgt iemand anders data en informatie. Mensen informatie is gekopieerd, dames en heren. En de overheid die is op zoek naar waar bepaalde BSN-nummer is geweest. Mensen gebruiken onder mensen informatie en dubbel en hebben 2 BSN-nummer. Maar is de kopie van 1 person data. Oké? Het gebeurt hier in Nederland. Ik weet het. Ik ben getuige daarna omdat deze zijn situatie waar ik zit vanuit de Verenigde Staten en terug naar Nederland om te komen en te recognizen wat en hoe heel veel mensen is de schulden en de dupe van hun data en informatie is verpleit. Oké? Verdriet voor een waterman of tweelingmeisje. Whoever deze waterman tweelingmeisje heeft heel veel geld opgenomen en gekregen onder volste benodigdheid. En mensen is nou van op de hoogte dat deze vrouw heeft geld genomen door logens en deceptiveness. Deze vrouw eigenlijk is niet degene. De vrouw moet niet naar haar rekening. De vrouw heeft de geld op haar rekening gekregen door informatie door te sturen. En ze weet dat het was niet haar geld. Mensen nou komen daarachter wat deze vrouw heeft gedaan. Geheim houden met een groep van mensen is nou over. Mensen recognize dat een groep of mensen heeft zo'n grote geheim houden. En was geholpen geld te gaan ontvangen. Mensen recognize dat een groep van zakenman heeft iets gedaan. En geld kwijt te geraken en gebruik iemand en wil een ramli of boodschap vrouw in Nederland komen om te pretenden dat zij is de eigenaar. Dus zij kunnen geld krijgen, valse documentatie kunnen krijgen en creëren om heleboel geld voor een groep zakenman dat heeft verloren heel veel geld. Leugens en deceptiveness, de waarheid is nou boven water gekomen. Dan zien wij dat er is some sort of onderzoek met some sort of reisdocumenten voor een Schorpionetje. Deze Schorpionetje probeert iemand anders onder de weg te gooien en mensen nou recognize wat is gebeurd. Mensen nou, zoals deze Schorpion, heeft iemand gepleiten en probeert iemand te zeggen, oh iemand creëer some sort of a deceptiveness met mijn informatie. En deze Schorpion krijgt, zoals deze Schorpion wil iemand creëert problemen voor deze persoon en gaat deze persoon informatie of naam gevleiten en dan so it says the person that ze have gebeld recognize deze persoon spreekt niet de waarheid. Die probeert deze persoon aan te pakken omdat is zoals als een Schorpioen bel op en zegt ja zo en ik geef dingen af over iemand en dit en dat en de mensen hebben de naam van jullie opgeschreven en dan gaan jullie even onderzoeken, niet de persoon omdat
Die heb gezien en gekeken de persoon data en informatie en telefoon en recognize dat jullie Scorpions zijn degene dat zit te liggen tegen deze persoon. Dus het is zoals als je gaat voor iemand en jezelf is daarin gevallen. Dus pas op, dames en heren. Mensen dat is geboren 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends. We gaan even kijken. Emotions. U en je man, u en je partner. Heel veel emotions. Emotion role. Heel veel oog. En mensen nou recognize dat jullie en je vrouw is door heel veel moeilijkheden, maar toch hou je daar vast aan en hoop daar uit te komen. Dat is some sort of problemen voor een Schorpionetje dat is getrouwd met elkaar, omdat u en je partner have some sort of problemen. Ook je probeert some sort of a situatie te balanceren uit en de mensen nou recognize. A tower moment is here for some sort of a corruptie. Die recognize that there was a waterman vehicle of tweeling person and some sort of a corruptie, some sort of a onderzoek is geplaatst en mensen recognize that there was groot corruptie met een groep van mensen en die worden gepakt. Okay? Dus die onderzoek heeft mee te maken dat ze recognize dat een groep van mensen was zeer corrupt. Mensen nou komen achter dat een Schorpionetje vrouw is in een zwaar financieel probleem en hebben samen met some groep of zakenman of mannen van in het buitenland hebben samen met ze te werken, taken some en jullie vrouw wordt gepakt voor dit omdat wat jullie vrouwen niet van op de hoogte is dat deze mannen, deze zakenmannen van in het buitenland is onder een criminal onderzoek en jullie vrouw is niet geweten en deze man belooft jullie vrouw alles en wat en op het einde deze man verbruikt jullie. En ik zie dat verdriet voor sommige van jullie Schorpioen vrouw, want je denkt dat deze mensen was eerlijk gaan oprekken en zal je wel helpen, maar je gaat even recognize dat je wordt verbruikt. Data en informatie is uitgekomen en verdriet voor jullie Schorpionetje vrouw. Jullie Schorpionetje vrouw komt achter dat jullie Schorpionetje vrouw probeert een graven te boren voor iemand anders en je bent daarin gevallen. En dit is waarom ik heb gezegd, Schorpioen, laat die terugkoppelen dat je moet iemand pakken. Laat het, omdat meer stel val jullie in hetzelfde gaat. Kijk. Als je bent eerlijk en oprecht en iemand heeft je iets tegen jou gedaan, je hoeft niks om te doen. Als jij was eerlijk en oprecht en have de persoon behandeld in heiligheid en mensen hebben je tegen gewerkt, ze krijgt ze karma terug. Dus het is niet dat je moet even gaan graven. Een gaat voor iemand, omdat 10 keer ben je daar zelf in gevallen. 8 keer uit de 10 keer ben je daar zelf in gevallen. En dit is precies wat is gebeurd. Oké? Dus wees voorzichtig hierop. Ik kan het niet meer vertellen. Dus de waarheid is nou over some sort of a documentation en informatie. Die komt achter dat een couple hebben samen gewerkt aan some data en informatie doorgegeven. Het is alsof deze koppel verbruikt of verkocht data en informatie of gebruikt buitenlanders mensen. Laat ze even voor heel veel geld betalen om data en informatie te krijgen. Nou, ik zie dat mensen is nou van op de hoogte. How een Leo is aan some sort of a contract gekomen. En die gaat nu naar de richting, omdat die gaat deze Leo vasthouden tot deze Leo de waarheid vertellen. En dat ze heeft onderzoek dat het klopt. Oké, dus een Leo is gepakt en worden vastgehouden. En die verlaat deze vrouw niet voordat ze vertelt hoe krijgt ze de data en hoe is ze in de eerste plaats in Nederlands terecht gekomen. Die wil gewoon original documentatie even gaan zien. En dit is het, dames en heren, want heel veel mensen
Ik zie mensen gewoon ze paspoort, ze houden paspoort en ze houden dingen weg. Niet doen, omdat dat is gewoon je bewijzen. Je weet het nooit, omdat, en nogmaals, we zijn in de tijd van waterman. We gaan vanuit de vis tijdspan naar de waterman tijdspan. En het is over identity theft, het is over espionage in de corporation institution, mensen, gegevens, informatie. En dat is het altijd al je informatie, oké? Want ik kan dan je vertellen, dit is de enige dingen dat kan je helpen. En weet je, sommige van jullie hebben niet je eerste dingen om te laten zien dat dit is, weet je kan jezelf niet identificeren. En dat is het probleem. Omdat deze leeuwvrouw is kapot of deze mensen zijn kapot en ze kan echt niet. De eerste stempelhoese is hier binnengekomen. Dus, dames en heren, het is niet makkelijk, maar heel veel mensen dat is illegal. Je wordt kapot, opgepakt vanwege dat. Je moet nou even, dames en heren, in iedere land in de wereld zoekt alleen voor zijn eigen bevolking. Oké? Dus die moeten best wel zeker en weet hoe je bent hier terechtgekomen. Niet in Nederland, maar waar je woont. Oké? Mensen moeten daar even weten. Dus het is een situatie waar doordat zoveel falsificatie van documentatie in de derde dimensie. Als je gaat naar de 4 is waar je wordt gecontroleerd voordat je kan naar de 5th dimensie gaan. Met alles dat komt op nou tot en met 2025 dat gebeurt. Nou, mijn barbecue is klaar. Namaste, geniet daarvan.